De relatie opbouwen met Nintendo ging eigenlijk verrassend eenvoudig. We hebben de pitch ingestuurd voor Stixie in Tookie Trouble en we hadden diezelfde dag, na een tweetal uur, hadden we een reactie van wij zien dit zitten. Stixie is een 2.5D platform game, heel kleurrijk, heel vrolijk, waarin dat je de vogelverschrikker, genaamd Stixie, speelt, die dat het mais van zijn veld moet gaan heroveren van de slechte houten wezens die dat Tookie genoemd zijn. Wel, Stixie in Tookie Trouble is eigenlijk de spirituele opvolger alleszins van Stixie A Scarecrow's Adventure. Waarom wouden we die game maken? Omdat dat, zeker in die tijd, waren mobile games heel fel opkomend. En we merkten dat jongere kinderen niet meer echt in aanraking kwamen met zo de klassieke 2D platform games. En wij wouden eigenlijk een beetje een brug bouwen tussen de mobile games en die oude klassiekers. Ik denk dat je als je een game ontwerpt, dat je altijd wel zo het niveau van wie gaat het spelen, hè? Uiteindelijk het publiek gaat daar altijd rekening mee moeten houden. Voor nu was het inderdaad dan gewoon kindjes. Hoe hebben we dat duidelijk gemaakt? Ik denk eerder aan de flow van het spel is niet straffend. Of ja, er zijn wel momentjes in dat kinderen het zo een beetje moeilijk kunnen hebben, maar ik vind ook wel altijd dat er wel een moeilijkheidsgraad in mag zitten, want uiteindelijk wordt je er ook beter in. Ja, dus. Qua stijl houden we het eigenlijk altijd wel redelijk in zo'n kleurrijk thema. Omdat dat is ook iets wat wij als studio graag zien. En ook, dat spreekt ook meer mensen aan, denk ik, algemeen. Het initiële idee voor Stixie in Tookie Trouble was eigenlijk dat we een mobile game gingen maken voor iPhone en Android. Na verloop van tijd merkten we naar onze eerste demos dat misschien zit er meer in. Indertijd kwam de Nintendo Switch ook uit. Hebben we contact opgenomen met Nintendo. We kregen toegang tot de nodige tools enzovoort. En hebben op dat moment eigenlijk beslist om van mobile te porten naar Nintendo Switch. En daarop verder te bouwen. Eigenlijk de relatie opbouwen met Nintendo ging eigenlijk verrassend eenvoudig. We hebben de pitch ingestuurd voor Stixie in Tookie Trouble en we hadden diezelfde dag, na een tweetal uur, hadden we een reactie van wij zien dit zitten. Jij krijgt toegang tot ons platform, jij krijgt toegang tot de tools en de hardware. Eigenlijk verbazend hoe eenvoudig dat het eigenlijk ging. De grootste uitdaging voor Stixie in Tookie Trouble was eigenlijk nadat het game af was om verkocht te krijgen aan personen, dat het eigenlijk een game was voor jongeren en niet zozeer voor de hardcore gamer. Ook al zag het er grafisch uit, zoals een Donkey Kong, was het qua gameplay iets compleet anders. Stixie in Tookie Trouble is grotendeels tot stand gekomen dankzij het Gamefonds. Dat heeft mij initieel de mogelijkheid gegeven om erop te gaan werken. En destijds is ook iemand aangenomen om de graphics voor de game te maken. En de rest hebben bijgepast door klantenprojecten enzovoort.